Ja, die kunnen ze mooi boven hun bed hangen. Wij gaan door met de volgende categorie. Wie wordt er sporter met een beperking? En in die categorie zijn natuurlijk ook weer 3 kandidaten genomineerd. Bijvoorbeeld de pas 15-jarige zwemster Romy Panser. Zij is gekwalificeerd voor Londen naar het Open NK en de 2 finale plaatsen tijdens het EK was namelijk geen twijfel meer over nodig. Tijdens het Nederlands kampioenschappen behaalde ze 4 plakken, 3 keer zilver en 1 keer brons. En het ging zelfs zo hard dit jaar dat ze in het Polvermolen in Valkenburg in het zwembad sprong en er in Amersfoort opeens weer uitkwam. Handbikester Laura de Vaan, bij haar ging dit jaar ook regelmatig de vlag uit. Tijdens het WK werd ze namelijk derde en ze is nu genomineerd voor de Speler voor het volgend jaar. Ze was al eens genomineerd voor deze categorie 3 jaar geleden en is sindsdien alleen maar beter geworden. En ze is zo langzamerhand de Fred Rompelberg van het handbiken aan het worden. Een werelduurrecord, dat heeft ze nog niet, maar ze is wel wereldkampioen tijdrijden. En dan de prijzenkast van Sharon Walraven. Mag weer eens uitgebreid worden, dacht ik zo. Naast haar vele Limburgse sportawards won ze dit jaar ook weer veel tennistitels aan de zijde van Esther Vergeer. Ze won alle dubbelspel Grand Slams in Melbourne, in Parijs, New York en de volgende stop is natuurlijk Londen. Een applaus voor deze mensen, alsjeblieft. Ja, en het zijn sowieso natuurlijk 3 toppers. De man die deze prijs gaat uitreiken is jarenlang huisarts geweest. Inmiddels is hij Limburgs politicus namens de PVV en we hebben hem natuurlijk al gezien. Komt u maar, Theo Krebber. Shake that. Theo, kom een stukje naar voren. Toch wel met de taxi gekomen, hè? Daar laat ik me liever niet over uit. Ik heb in een interview gelezen dat u breedte sport misschien nog wel belangrijker vindt dan topsport. Leg uit. Breedte sport is natuurlijk belangrijker dan topsport. Ik wil niets afdoen aan de prestaties van de topsporters. Maar topsporters komen voort uit de breedte sport. Zonder breedte sport kan er gewoon geen topsport zijn. Het is net aan de topsport om uit te zoeken in de breedte sport wie talent hebben, wie latent talent zijn, die te selecteren, op te leiden tot de topsporter. En bovendien is breedte sport gezond en iedereen zou aan breedte sport moeten doen. Kijk, mooie woorden. Meneer Krebber, ik ben heel benieuwd wie de sporter met een beperking wordt. U mag hier gaan staan en het bekendmaken. Dank u wel. En de winnaar is Sharon Walraven. Hartelijk gefeliciteerd. Nou, Sharon, u mag een beeldje wel geven, hoor. Sharon, dat is niet de eerste keer, volgens mij. Nee, ik heb hem al een heel aantal keren eerder gewonnen. Maar ik moet zeggen, ja, ik ben er iedere keer weer ontzettend blij mee. Want dit laat natuurlijk zien dat ik weer een ontzettend goed jaar achter de rug heb. Dus dit is een enorme bekroning op een heel goed jaar. Even heel kort tot slot, want wat ga je allemaal doen volgend jaar? Heel veel. Ik zal weinig in Limburg zijn. Ja, af en toe om te trainen tussen de toernooien door. Komend jaar staan er heel veel toernooien op het programma. Als voorbereiding op de Paralympische Spelen natuurlijk. Waar ik met Esther Vergeer zal gaan dubbelen. En ja, we hebben de afgelopen toernooien redelijk wat overwinningen geboekt. Dus ja, dat willen we eigenlijk gaan voortzetten. En dan liefst natuurlijk voor goud in Londen. Met vele prijzen. Gefeliciteerd! Ja. Straks nog, wie krijgt dit jaar de Oeuvreprijs? Zo ging het 2 jaar geleden. De Oeuvreprijs 2009 gaat naar Pierre Zenden. En wie wordt sportmon van het jaar? De klimgeit uit Blitterswijk, Wout Poels. Vlinderslagspecialist en wereldtopper Juri Verlinde. Of Nederlands beste uit de Tour van afgelopen jaar, Rob Ruig. Dat is allemaal zo dadelijk. Maar we gaan eerst naar de muziek, naar een dame, een Limburgse dame, die haar plaatsje Roggel verruilde voor het pittoreske Los Angeles. Inderdaad, in Amerika, waar ze nu aan het werk is aan een nieuw album dat volgend jaar moet gaan uitkomen.
We zijn zo blij dat ze hier is. Ze was net nog op tournee in Duitsland, een kleine tour, zeer succesvol. En vandaag is ze bij ons tijdens de Nacht van de Limburgse Sport. Ze gaat zingen, een vertolking van Joni Mitchell's Both Sides Now. Dames en heren, applaus voor Stevie Ann. And flows of angel hair and ice cream castles in the air and feather canyons everywhere. I've looked at love that way, but now they only block the sun. They rain and they snow on everyone. So many things I would have done, but clouds got in my way. I've looked at clouds from both sides now, from up and down, and still somehow it's clouds, illusions I recall. I really don't know clouds at all. Moons and dunes and Ferris wheels, the dizzy dancing way that you feel as every fairy tale comes real. I've looked at love that way, but now it's just another show. You leave them laughing when you go, and if you care, don't let them know. Don't give yourself away. I've looked at love from both sides now, from give and take, and still somehow it's love's illusions I recall. I really don't know love at all. Tears and fears and feeling proud to say I love you right out loud. Dreams and schemes and circus crowds. I've looked at life that way, but now old friends are acting strange. They shake their heads and they say that I've changed. Well, some things are lost and some things gained in living every day. Oh, I've looked at life from both sides now, from win and lose, and still somehow it's life's illusions I recall. I really don't know life
Wauw. Maarten op pedalsteel, Boody op contrabas en Stevie N, dames en heren. En Stevie, als je toch hier bent, kom eens even bij me. Want u weet nu dat ze een van de beste singer-songwriters is van Nederland. Zeer talentvol, dat ze in Amerika woont. Maar wat u niet weet... Oh, wat erg. Oh, wat ontzettend lomp voor mij. Pardon. Met grote excuses. Hadden we niet geoefend dit ook, hè? Nee, precies. Maar... Okay. Nou, wat ik je wilde vragen is, heb je iets met sport eigenlijk? Nou, ik ben wel een hardloper. En ik rijd paard af en toe. En toen ik klein was, heb ik ook zelfs best wel professioneel getennist. Professioneel, jazeker. Nee. Oké, dan moet ik even recht. Nee, ik zat op tennis omdat ons tennisveld was echt aan de overkant van waar ik woonde. En ik heb 1 keer meegedaan aan het Limburgs kampioenschap voor 3/4 tennis. Kijk, en heb je daar een medaille van? Nou, volgens mij niet, maar ik was een beetje goed, zeg maar. Een beetje goed. Maar toch dacht jij, dat sporten is allemaal leuk en aardig, laat ik toch maar de muziek ingaan. Ja, ik vond dat toch iets belangrijker, denk ik. En dan van Roggel, zo wie de weg naar Los Angeles, waarom dat? Ja, daar is het ook leuk. Ja, ook leuk? Ja. Beetje dezelfde sfeer, Sander. Roggel en... Ja, jij weet LA. dat, jij komt ook uit Roggel natuurlijk, hè? Een beetje dezelfde sfeer gewoon. 2 Roggelnaren, ja. Het zonnetje schijnt daar ook. En wat ik gewoon leuk vind aan LA is, je hebt daar echt een ontzettend bruisende muziek zien. En ik heb daar best veel mensen leren kennen. Dus ja, ik vind het gewoon leuk om daar af en toe heen te gaan. Oké, we gaan daar nog iets van je horen, want je bent aan het werken aan een nieuwe muziek. En straks krijgen we een beetje de tv-première van Stevie N. Hier in de zaal, een prachtig nummer. Dat allemaal zo dadelijk. Geef nog een keer een applaus. En we gaan door met de volgende categorie, de volgende prijswinnaars. Wie zijn de genomineerden, Tim? Als we toch een Roggel hebben in de categorie Sportvrouw van het jaar. Ja, Sportvrouw van het jaar weer natuurlijk 3 genomineerden. Let goed op, tafeltennisser Linda Kremers bijvoorbeeld uit Maasbracht. Ze werd nationaal dubbelspelkampioen en met Oranje zelfs 4voudig Europees kampioen. En begin deze maand versloeg Linda dan eindelijk en voor de allereerste keer Ligier, de nummer 26 van de wereld. En zo won ze de Nederlandse Masters. Linda, London is absolutely calling. En dan stille wateren, diepe gronden. Daar kan Eve Haas over meepraten. Ze begon haar carrière nog in de K4 met 3 collega's. Maar de laatste jaren doet ze het liever helemaal alleen. En met heel veel succes. Waar zelfs Bert van Marwijk nog iets van kan opsteken overigens. Want juist in Polen, waar volgend jaar het EK voetbal gehouden wordt, daar won Eve haar eerste zilveren medaille op een wereldbeker. En ook op het WK maakte ze indruk met een 5e plek op de 1000 meter. En dan tot slot, ja, hockeyster Maartje Pauwme. Heeft ze wat eigenlijk alle prijzen wel in de kast staan. Sterker nog, dit jaar kwam er nog iets uit de kast bij Maartje Pauwme. Ze won de verkiezing Limburgse sportvrouw al 5 keer, dus ze begint een beetje routine te worden. Ze is met het Nederlands team op trainingskamp in Spanje en kan daarom er niet bij zijn vandaag. En mocht ze de prijs weer winnen, dat heeft ze toegezegd, dan zal ze de 6 beeldjes gaan laten omsmelten tot een real-life Theo Krebber. Echt waar. Hartelijk applaus voor deze kandidaten. Oh, dankjewel Tim. Ja. En dan noemen we ook maar meteen dan de Maartje Pauwme trofee, want daar zijn we er ook klaar mee. Maartje zelf zegt het zelf. Dames en heren, voor de uitreiking van die prijs Sportvrouw van het jaar is hier ook een beetje de gastheer van deze gemeente. Uw applaus voor burgemeester Schraar Cox. Meneer Cox. Met een zwaar beeld in de hand, dat is ook topsport, hè? Ja, dat begint op te lijken. Ja. Als jullie me lang laten wachten daar, dan wordt het echt topsport, ja. En dat is deze gemeente toch al een beetje. Sportzone, dat weten we. Eaters bijvoorbeeld, slechte week gehad, hè, verloren halve finale. Fortuna, ook niet zo'n super goede week. Hoe is het met Düsseldorf, gaat die weg? Ik weet het niet. Ik heb gelezen in de krant dat we begin aankomende week, morgen of overmorgen, iets zouden vernemen. We zijn heel erg benieuwd, want het is wel een sportieve gemeente, dat is wel duidelijk. Ja, dat klopt. Ik denk ook mensen hier zitten, zijn er vele uit onze gemeente aanwezig, van voetbal tot andere sporten. Dus wat dat betreft denk ik dat we hier in Limburg, zeker in Sittard-Geleen, centraal zitten voor wat betreft alle sportactiviteiten. Dat is waar. En bij zo'n sportieve gemeente hoort ook een sportieve burgemeester. En ja, dat is hij. Kijk maar. Zo zien we hem wel vaker, als supporter van Fortuna Sittard in het stadion. Maar wist u ook dat hij een heel aardig balletje kan slaan? Want deze kinderen kijken niet naar Rogier Wassen. Nee, ze kijken toch echt naar, inderdaad, Schraar Cox met deze backhand. En deze voorhand. En ook voor een rondje op de racefiets in gemeentelijk kostuum draait hij zijn hand niet om. Hoewel. Hoe is dit? Ja, ik ben kapot. Nee, ze beginnen al met 32 kilometer gemiddeld op het vlak. Ja, dat kan deze jaar niet meer bijhouden.
Wat is die Federer blij dat hij er niet meer bij is. Maar dat fietsen, ja, dat mag. Dat viel niet mee, hè, dat rondje fietsen. Nee, dus je moet er echt voor getraind zijn. We hebben een wethouder die altijd mee voorgaat. We hadden ook de gedeputeerde erbij, die ging ook mee voor. Maar die werd geduwd door de Nederlandse kampioen dames wielrennen. Dus ik zal de naam niet noemen. Ja, Marianne Vos? Die duwde zo op de Kouberg omhoog. Dat moet je met politici die gekozen zijn. Ja. En vervolgens, ja, ik probeer het gewoon op de tennisbaan alweer. Oké, we gaan het nog een keer volgen, denk ik. Maar u bent hier om die prijs te overhandigen. En ik ga deze alvast uit uw handen, is echt zwaar zeg, uit uw handen nemen. U mag plaatsnemen achter de microfoon en bekendmaken wie de sportvrouw van het jaar is geworden. De sportvrouw van het jaar 2011 is Maartje Bouwmen. Als burgemeester neem ik dat ding maar mee naar huis. Als ik ooit kleinkinderen krijg, dan kunnen ze dat zien. Maar ik heb vanmiddag, of vanochtend, ik weet niet wanneer het was, heb ik de trainer van het Nederlandse hockeyteam heb ik als assistent ingeschakeld. En dat kunnen we nu zien. Corazón por ti, late con pasión ante tu mirar. Si tu cariño yo no puedo vivir. Maartje Bouwmen. Maartje Bouwmen werd voor de 10 keer volgens mij sporter van het jaar bij gemeente Limburg. En ik mag dit een jaar van haar uitreiken. Plus. Ik denk dat over een paar jaar gaan we gewoon allemaal echt horen dat die Maartje Bouwmen trofee wordt aangereikt aan de volgende Limburgse rechter van de topper. Dus bij deze, geniet ervan. Ja, volgens mij is de laatste keer, dan hebben jullie die wint het wel. Als je wil, ik ga je met mijn camera bij, hè? Ik ga je met mijn camera bij. Nee. Toevallig is de lieden bij, toevallig. Hace un tiempo que ya mi soledad me hace una ilusión. Is het gewoon voor de film of niet? Tengo un palpitar a mi corazón. Ik wil graag iedereen bedanken die voor mij gekozen heeft en op mij gestemd heeft. Ik vind het een hele mooie eer dat ik deze prijs in ontvangst mag nemen hier in het mooie Alicante. Ik heb helaas hele leuke teamgenoten die mij met taart begooid hebben, dus ik kan zo lekker onder de douche. Ik denk dat dit de 6e keer is dat ik deze prijs gewonnen heb. En ik moet zeggen dat ik er wel heel blij mee ben en het wel echt een enorme eer vind dat ik weer sportvrouw ben geworden van Limburg. Maar dit is ook de laatste keer dat ik hem in ontvangst zal nemen en aan iemand anders om hem volgend jaar te winnen. En, ik wens iedereen nog een hele fijne avond en heel veel plezier nog. En dankjewel. Ja.